Wij hoorden bij de zogenaamde grensbewaking. Dus toen ben ik ergens in oktober uitgekomen. Oktober 38 dus. Na een week of zes kwam er van Soesterberg een bericht dat er nog zes plaatsen vrij kwamen voor de opleiding reserveofficier waarnemer bij de luchtmacht. Wij zijn toen gemobiliseerd in Gilserijen. Een waarnemer krijgt een verkenningsopdracht. En dat is dus punt 1, de vijandelijke linies verkennen als dat zo te pas komt. Die had ook de beschikking over een achtermitrailleur die 180 graden kon draaien. Dan moest hij zich wel een beetje omdraaien, maar kon hij de hele achterkant beschermen. Als ik wat zeggen moest tegen mijn vlieger, dan tikte ik hem op zijn helm. En dan toeterde ik wat in zijn oor natuurlijk. Er was geen andere communicatiemogelijkheid. We leerden bommen gooien. Helaas hadden wij toen systemen waar we eigenlijk op 300 à 400 meter hoog moesten zitten. We wilden die bommen voldoende doordringen. Dus dat was in de oorlogsdagen was natuurlijk funest. Want als we zo hoog boven het maaiveld kwamen, dan waren we al lang de sigaar. Het was heel kritiek in Europa. Duitsland had zich regelmatig vergrepen aan andere landen. En het kon zomaar gebeuren dat ze ook onze kant uitkwamen. Op een gegeven moment konden ze toch heel stiekem vanuit de zee. Ze waren eerst overgevlogen. Je had al maandenlang hoorde die eskaders naar Engeland vliegen en bombarderen. En was nu ook die nacht geweest, dat was heel normaal. Maar plotseling waren ze 's ochtends vroeg teruggekomen en hadden alle vliegvelden te grazen genomen, behalve het onze. Want dat hadden ze of niet geweten, of niet herkend, of niet kunnen vinden. Er zijn erg veel vliegtuigen vernield toen. Maar ik kan me niet herinneren dat ik bang geweest ben. We wouden alleen maar terugknoppen. En dan heb je geen tijd om bang te zijn. We waren ontzettend boos. We vonden zo'n smerige streek van die moffen. 14 mei waren we gecapituleerd. En we hadden er vreselijk de pest over in. Want hoewel we natuurlijk driedubbele underdog waren, wilden we wel graag toch nog van katoen blijven geven. Dus toen zijn er van ons veld zijn er nog twee toestellen weggevlogen. Dat mocht in principe in het kader van het oorlogsrecht mag dat niet meer. Maar toen kregen we van de generale staf toch bericht dat het niet de bedoeling was. Capitulatie is capitulatie, dan is het klaar.